Zo, dames en heren, hartelijk welkom aan boord van onze stadsboemel. Roermond heeft natuurlijk een unieke ligging. Ze waren zich vanavond Ja, nou, dankjewel. Ja, daar waren we aan toe. Dankjewel. Dat hadden we nodig. Nou, dankjewel. Je moet op een time-out stoeltje nadenken. En die zitten er ook wat achter te lagen op ons. Want dat weten nog weinig mensen, dat Frans in dit huis is. Ja, lekker en en een fluitje. Hey, dat is de laatste ronde. Laatste. Hallo, als je dat gezien, de laatste ronde. Hey, we zitten er.
laatste ronde. High five. High five. High five. Hoi. Lekker. Nou, goed dat u zich geattendeerd heeft mee in ieder geval aan. Iedereen hartelijk te bedanken. En wellicht tot een volgende keer. En nog een fijne dag en avond. Dank u wel. Dus moet ik even een diploma ontgeven. Oh. Dankjewel. Machinist-diploma. Dankjewel. Kijk eens aan. Oh, wat leuk. Kaartje. Oh, wat was je? Ah, Bishop! kwam de best op. Die kwam de best op. Nee, toen kwam er nog niet langs. Maar jongens, had ik kinderen aan de keer liggen, dan kwam dat ik het hier. Laat het nog niet. Ja. Oh, we doen het ook! Die zit een keer op het. Net wie moeder! Staat de moeder daar opeens? Zo, dat was hij.